Dag vrienden van de poëzie, ik ben het. Wim Helsen, ja ja, Wim Helsen. Zoon van de hel, betekent dat. Helsen, zoon van de hel. Maar ik kom niet echt uit de hel natuurlijk. Ik kom gewoon uit de grond, zoals iedereen. U kan mij soms voelen komen als u bijvoorbeeld 's nachts buiten pipi gaat doen in uw tuin. Dan bestaat de kans dat ik plots uit de grond kom en nja, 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 nja. Doe. En dat maakt u bang, maar eigenlijk vindt u het ook een beetje plezierig. Dat weet ik. Daarom ook dat ik het doe. Nog een geluk, dat. Zo heet het gedicht dat ik vandaag ga voorlezen. En het is natuurlijk van Herman de Koning. Die ook geen koning was, net zoals ik niet uit de hel kom. Herman de Koning. Nog een geluk, dat. Zoals met de gek uit het grapje, die zich voortdurend met een hamer op het hoofd sloeg en naar de reden gevraagd. Zij... Omdat het zo prettig is als ik ermee ophoud, zo is het een beetje met mij. Ik ben ermee opgehouden je te verliezen. Ik ben je kwijt. Misschien is dat geluk. Een geluk bij een ongeluk. Misschien is geluk nog een geluk dat. Dat ik aan jou kan terugdenken, bijvoorbeeld. In plaats van aan een ander. Dank u wel, Herman de Koning. Voor dit gedicht. Nog een geluk dat u dit gedicht hebt geschreven voor u stierf uiteindelijk. Nog een geluk dat het niet harder regent dan dat het nu regent. Want dan, dat zou toch een natte boel worden. Nog een geluk dat ik kleren heb. Nog een geluk dat ik, ondanks het feit dat ik altijd dezelfde kleren aan heb, ze heb nog altijd. Dat ik hier niet naakt sta. Wat u wel zou willen, dat weet ik, maar voor mij, voor mijn gezondheid, zou het niet goed zijn. En zo kan ik nog een tijdje voortgaan. Ik weet dat u dat graag zou hebben, maar, vrienden van de poëzie, ik heb ook nog andere dingen te doen. Ik heb nog een leven naast het voorlezen van dichtbundels in het bos. Jawel. Eten klaarmaken, bijvoorbeeld. Dag, vrienden.